Ben jij op zoek naar FIFA Ultimate Team Coins? Ga dan naar golda.com en gebruik de code TRIP voor nog eens 5% korting. Link staat in de beschrijving. Yo gasten, welkom terug bij een nieuwe FIFA 17 Ajax Career Mode. We hebben een wedstrijd tegen SC Heerenveen, die gaan we spelen met ons basisteam. We spelen uit, we moeten punten pakken, want de tussenstand ziet er niet lekker uit daar in de tabel. We staan derde, dus we moeten echt punten pakken en hopelijk gaat dat lukken. Let's go! Goed, dan gaan we dan uit tegen Heerenveen. Wij mogen aftrappen en we zijn begonnen. Oh, Dolberg, lekker hoor, Dolberg met de 0-1. Verovert de bal in de verdediging. En brengt ons vervolgens naar voorsprong. 0-1 via Casper Dolberg. Vroeg in de wedstrijd. We verloren hier in eerste instantie zelf de bal. Maar volgens is Dolberg die vecht als een pitbull. En de bal in het netje schiet. 0-1. Oh, dat is een goed balletje naar Traoré. Traoré, keeper met de redding. En dan wordt er uitgekopt voor een corner. Wij mogen dus de hoekschop nemen hier. Ziyech. Met de hoekschop. Wordt gekopt. Oh, rebound. Ja, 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 ja. En het is Bazour. Bazour met de 0-2. Je kopt Dolberg wel echt sterk hoor. Sprong voor die bal. Op de paal helaas. En Bazour daar met het reboundje. 0-2. Hier is een schot. Gaat naast van Ziyech. Oh, dat is een mooi balletje. Ziyech hier. Schot wordt geblokt, helaas. Oh, wow. Wat een bal daar van Heerenveen. En dan doen ze dit. Geen idee wat het is. Hier is Bazour. Dolberg. Schot gaat erin. 0-3. En dat was een goed doelpunt. Dat was een mooi doelpunt. Dolberg met de tweede deze wedstrijd. Bazour met het paasje wat het doelpunt opleverde. Dus de assist voor hem. En zo gaan we mooi richting een overwinning die we keihard nodig hebben. 0-3 via Dolberg. En het is rust. Met een stand van 0-3. Hier is een vrije trap voor Heerenveen. Die kunnen ze voorzetten. Doen dat ook. Er wordt gekopt, maar dat gaat naast. Hier is Younes. Oh, komt er langs. Daar is het schot. Oh, keeper met de redding. Wat een snelle dribbles daar. Holy shit. Goed. Corner nu die Ziyech mag nemen. En daar koppen we. Gaat naast. Oh, Ziyech daar. Oh, jammer. Nu hebben we weer een hoekschop. Veel kansen voor ons. Nou, kopbal. Bland in de verdediging. Hier is Younes. Pasen. Helemaal op. No! Traoré, hoe kan je? Naar de hoekje is één ding, maar dat was een leeg doel. En je mapt die bal nog op de paal. Hier is Younes. Gaat weer solo. Daar is het schot, wordt geblokt. Daar hebben we een corner. Nou. Ziyech gaat de hoekschop nemen. Kijken of dit werkt. Er wordt gekopt, maar dat gaat over. No! No, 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 no. Oh man, nou we staan gelukkig ver genoeg voor, maar dit was zo dom. Ik drukte op tackle. En dit gebeurt er. Bal was al weg. Hij raakt hem per ongeluk. Terecht de penalty, dat wel. Nou, naar links weer. En we hebben hem. Lekker Stekelenburg. Corner nu. Voor Heerenveen. Maar een goede redding daar hoor. We zien hem net niet eigenlijk. Beetje een slechte camera angle. Maar hey. Nu hier de hoekschop. Voor Heerenveen. En daar zitten we tussen. En het is over en uit. En we winnen. Met 0-3 van Heerenveen. Werd bijna 1-3 vanwege de penalty, maar Stekelenburg maakte een goede redding. Goed, en dan zijn we weer terug op het hoofdmenu.
Gaan we even de trainingen er tegenaan gooien. Kijken of er nog iemand gaat groeien. Nee, Dolberg is wel dichtbij 79. Dat is goed om te zien. Altijd mooi. Altijd fijn. En dan komt daar dus de thuiswedstrijd tegen Go Ahead Eagles die we gaan simuleren. Dat moet gewoon kunnen. Dit moet mijn team gewoon kunnen winnen zonder mijn hulp. Gewoon de basis ook. Niet de wissels, maar de basis. Eerst even de jeugdspelers checken. Hoe het hier ervoor staat. Tot nu toe ziet het er allemaal nog goed uit. Behalve jij. Laten gaan. En... ik laat die van 85 ook gaan trouwens. Er was er nog één. Even kijken. Laten gaan. Zo. Hebben we daar iets meer ruimte in. En dan is hier dus de Eagles thuis. Mijn team. Ja, ze hebben wel een wedstrijd in de benen. Maar dit moeten ze gewoon kunnen winnen. Dit moeten ze echt aankunnen. Nou, de basis tegen de Eagles. Dit moeten ze winnen. Ja, goed. 2-1. Zia gaan Traoré zijn de doelpuntenmakers. Kijk. Het is geen overduidelijke overwinning of zo. Het is nog best een spannende wedstrijd geweest. Maar we hebben gewonnen en dat is wat telt. Ik heb me bedacht, ik ben nu bereid om te blijven. Ik wist gewoon dat het een keer... Ja, kijk, Bazoertje. Gaan we hem een nieuw contractje aanbieden. Hartstikke mooi, hartstikke tof. De media heeft zich verzameld. Nou, we loven... China, waarom zou ik bondscoach willen worden voor China? Weet je, ik word sowieso geen bondscoach. En als ik een land zou willen coachen, dan is het wel een leuk land. En ja, niks tegen China zelf, maar qua voetballend vermogen zou ik er geen bondscoach van willen worden. Goed, dan hebben we daar Basel. Aangezien we toch al door zijn, ga ik ook die simuleren. Ja, weet je, het is een wedstrijd voor spek en bonen. Ik ga met het bankteam simuleren. Het maakt niet uit als we verliezen. We zijn toch al door naar de volgende ronde. Nou, dat was ook weer een training. We hebben weer twee berichten erbij. Scout updates. Nou, eens even kijken. Dit is niks. Die scouten we even door. Die scouten we ook door. Dit is niks. Scouten we door. Die contracteren we. En die scouten we door. Oké. Top. De volgende. Nou, de potentieel van 68. Ja, nee, dat willen we hebben. Jou wil ik wel hebben. Jou niet. Jou scouten we door. En jij mag weg. Goed, dat was dat. Huppakee. Veel berichten en gedoe. Zo. Basel. Wisselteam gaan we dus neerzetten. En dat gaan we ook simuleren. Oh, en dan moeten we inderdaad nog de contracten doen. En ik zie dat Bailey... Even kijken. Kunnen we het over salaris hebben? Coach, ik vroeg me af of je mijn salaris eens wilt bekijken. En een verhoging van mijn salaris in overweging wilt nemen. Ja hoor, dat kan wel. En dan gaan we ook direct Bazoer. Dus een lekkere nieuw contractje. Onder zijn neusje schrijven. Goed. Even kijken hoor. Bij Bailey. 15.500. En hij wil een verhoging naar 20.000. Dat is te doen. Ik geef hem zelfs iets meer. En dan mag hij 2 jaar van mij blijven. Zo. Ik doe geen rol. Ik weet niet of hij een rol had, maar... Hoppakee. En dan gaan we nou naar Bazoer. Waar je ook staat. Bazoer. Kijk. Ik wil naar 15.000. Jongen, ik geef jou 20.000. Voor 2 jaar. Cruciale speler, eerste team. En een bonusje van 15%. Dat is toch veel mooier, Bazoer? Ik weet dat je dat mooier vindt. Dat wil je ondertekenen. Bailey misschien niet. Die ondertekent het misschien niet. Maar Bazoer, die wil tekenen. Dat voel ik. Dat voel ik gewoon. Hij wil opeens ook blijven. Hij wil niet meer weg. Die wil een nieuw contract. Niet voor 1 jaar, maar voor 2 jaar. Dat wil hij. Iets meer salaris ook. Dan dat hij eist zelfs als bonus dat hij toch wil blijven. Komt helemaal goed met Bazoer. En we hebben verloren met 1-0. Maar dat maakt niet uit, want we zijn al door. Huppakee. Zo, en dan hebben we weer een bericht, persconferentie. We gaan ons team motiveren. Dit is een belangrijke wedstrijd. Dit is een belangrijke wedstrijd die er dus aan gaat komen. We gaan even kijken of we al bericht krijgen van Bazoer. We hebben 2 berichten. Ik ben benieuwd wat dat is.
We hebben dus prijzengeld en nog wat. Bailey heeft al geaccepteerd. Oké, en er is een wedstrijd verplaatst tegen Sparta. En we hebben 18,5 miljoen erbij voor overwinteren in de Champions Cup. Dat is toch wel lekker. Dat is heerlijk. Ho, mooi man. En ook Bazoer heeft geaccepteerd hoor. Ja, ja, voor 2 jaar. Het is gelukt. En Ziyech. Die we zullen spelen. En dat gaat ook gebeuren. Maar die gaat wel spelen in de volgende aflevering. Want dit was het voor nu. Volgende aflevering is de belangrijke klassieker. Deze moeten we ook gaan winnen als je kijkt naar de tussenstand. Als Feyenoord ons verslaat, dan lopen ze echt uit. En dat mag niet gebeuren. Wij moeten winnen en we moeten inlopen. Want we staan 6 punten achter maar liefst. En dat is best veel eigenlijk. Goed. Dit was het voor nu. Vond je het leuk? Laat dan een like achter en deel het. Deel deze video, dat kan mij enorm helpen. Ik bedank jullie voor het kijken en al jullie support. En ik check jullie de volgende keer weer. Tot dan. Laters.